ga yakitori's maken. Hè? Van die kleine brochetjes, kippenbrochetjes. Ik heb hier wel Mechelse koekoek voor gebruikt. Iets kwalitatiever. We gaan die gewoon in blokjes snijden, op een brochetstokje steken. En dan ga ik een soort glazuur maken. En dan ga ik die gewoon bakken op de barbecue. Instrijken daarmee. Dat is heerlijk. Wordt zo lekker zoet, Aziatisch getint. En dat is eigenlijk het ideale hapje voor te aperodijnen. Onze Mechelse koekoek, een hele lekkere kip, heel veel smaak. Gewoon dunne brochetjes steken. De stukjes kip ga ik niet te dik maken of geen te grote stukken. Kip moet echt goed gaar zijn. Dus dat gaat snel gaan op een barbecue als je gewoon met kleine stukjes werkt. Voilà. Speciaal aan dit gerechtje zit natuurlijk niet echt in de kip. We gaan die wel goed kruiden met kippenkruiden of met cajun ga ik nu gebruiken ervoor. Maar de saus of het glazuur dat we over de kip doen, dat gaat het belangrijkste zijn. Uit wat bestaat dat? Heel eenvoudig. Look, gember en shallot. Dat gaan we al fijn snijden, fijn snipperen. Ofwel met zo'n raspje fijn raspen. Karamelliseren met honing en blussen met sojasaus. Shallotje fijn snijden. Dat mag goed fijn, hè, want ik ga dat in de saus laten. De gember, dat is moeilijker om fijn te snipperen, dus daar pak ik gewoon een rasp voor. Twee teentjes look erbij. Die kun je gewoon of fijn snipperen of met een lookpers of gewoon ook op zo'n raspje. Het zout gaan we halen uit de sojasaus en de gember die gaat zorgen voor zo'n pittige toets. En dit gaan we nu laten karamelliseren met wat honing. Dat mag redelijk veel honing zijn. Even die honing laten opkoken en dan blussen met de sojasaus. Ondertussen dat dat gaat karamelliseren, ga ik mijn kip al een beetje bijkruiden. Het zijn zo kippenkruiden of cajunkruiden, kun je ook gebruiken. Ik doe dat altijd voordien, dat het al een beetje kan marineren. Draait die kip daar zo een beetje in. Ik ben benieuwd wat Andy daarbij gaat geven als cocktail. Want dat moet wel iets fris zijn waar je een beetje van kunt doordrinken. Maar kijk, de kip is klaar. Die ga ik eens meenemen naar een barbecue. Het sausje is hier mooi aan het karamelliseren. De honing is aan het koken. Ik ga de sojasaus erbij gieten. En dat gaan we terug even laten opkoken. Op het moment dat die sojasaus opgekookt is, gaat die ook wat binden. En dan wordt dat een mooi siroopje eigenlijk voor een mooie glazuur op onze kip te brengen. Voilà, als je zo mooie dikke bellen krijgt, gelijk hier aan de zijkant, dan maakt dat eigenlijk af. Dan gaat dat mooi stroperig zijn. En dan kunnen we onze kip bakken, besmeren met ons sausje. En dan is het klaar. Voilà, heb jij nog een klein hongerke? Ja. Ik heb yakitori's. Kennen jullie dat? Dat is eigenlijk een Japans brochetje. Het zijn eigenlijk kippenbrochetjes. Kippenbrochetjes met een pikante glazuur erover. Wil jij die erop leggen, Andy? En dan mag die een barbecue dicht. Dicht, oké. Okay. Je weet, hè, dat deksel, ja, dat tint er eigenlijk voor dat je een soort oven creëert. En zeker voor kip, dat moet toch goed gaar zijn. Hè. Ik ga ondertussen die kippenspiesjes al een beetje insmeren met een sausje. Mm. Het enige wat je wil moet opletten, zoiets gekarameliseerd, dat verbrandt ook snel. Hè. Ja. Als ik bij de Japanner ga, dan is dat het eerste wat ik bestel, dat zijn zo van die brochettetjes. Ik vind dat ook een ideaal aperitiefhapje. Dat vult goed. Iedereen vindt dat lekker. Ik heb altijd de indruk dat alles wat zo een beetje zoet is, dat heeft iedereen graag. Ja. Mm. Dicht? Ja, mag dicht. Hup, zal ik daarbij blijven? Ja, ik ga dat... Hoeveel graden mag dat hier gaan, hè, chef? Ja, dat mag wel wat gaan, hè. Zeker als dat dicht is, kan dat geen kwaad. Okay. Ik ga dat nadien allemaal mooi op die plank leggen. Zal ik hier daarmee rondgaan bij onze gasten? Ja, ik ga dat nog afwerken met zo'n beetje van die wasabi-sesam. Ah, ja, ik ken dat wel, ja. Zo wat pikant, hè, maar dat is wel tof om daarop te doen. Ja. Lekker. Kruid wat af, hè. Ja, en een krokantje. Dat heb ik toch altijd graag, dat is zo toch een beetje... Ja, dat is waar. Zijn goed, denk ik, hè. Ik kom hier dik in orde, chef. Oké, jij mag door de plank liggen, Andy. Ja, ga ze nog een keer besmeren. Met mij pakken. Heb je graag wat pikant? Ja. Maar niet te pikant. Niet te. Alles met te is slecht. Kijk, ik ga nog een klein beetje van ons sucre erover doen. Dan blinken die mooi, hè. Ja. Dan mogen die sesamzaadjes erop, hè. Ja.
Het zijn sesam, wasabi sesamzaadjes. Dat gaat dat pittige maken. Hè? En dan krijg je de ideale combinatie tussen zo pikant, zoet. Een beetje zout van de sojasaus. Zie je een keer eens gewoon. Hij kan dat toch, hè? Ongelooflijk. Ja, dat kan het.